Als iemand vertelt dat er in Burgum duizenden hoensjoen had, mag die persoon net voor het vergek verkleren. In sporthal de Nije Westermaar wordt het weekend namelijk het EK Dog Dance houden. Tongstje waart er nog volop traind en opwarmen. Heel work to music of freestyle, dat zijn de twee disciplines die we hier hebben. De heel work to music is een soort van de dressuur, de hoen blijft dicht in de jongen. En de freestyle is kunstjes die verder gaan, volle meer spelelement, afstand en heel veel trucjes laten die honden vaak zien. De 20 deelnemers aan het EK Dog Dance komen uit heel Europa bij en zelfs uit Israël en Japan. Hoenden en baasjes moeten voor de jury bewijzen dat zij perfect op elkaar inspelen binnen. De honden worden beoordelen op hoe goed ze luisteren naar de trucjes, hoe goed ze de trucjes uitvoeren, hoe goed de muziek en de routine bij elkaar passen. En dat ze dingen zijn laten die net de bedoeling binnen, zoals te volle blaf of zo, dan krijgen ze daar aantrek van. Voor, stop. Anja, good. Ein Kreis. My dog is called Infinity. Yeah, it's an Australian Shepherd and she's 5 years old. Infinity loves doing technical stuff, so she's a heel worker and she likes to go sidewards and doing her transitions and everything. Yeah, that's what she loves. Maar hoe zwaar is het ervoor dat een hoen heel doorkleer is voor de wedstrijd? Well, a lot of training, a lot of dancing, a lot of playing, have fun together, going on adventures together and just, have a good bond to my dog. So how do you work on that bond? How do you get a good bond with your dog? I love taking her with me. She's going with me to school when I teach my students. She likes being with me when we are cuddling and playing and whatever. So yeah, I'm there for her, she's there for me. So this is a good bond. She's my friend. Het EK Dog Dance is meer als hoen trucjes uitvieren litten. Together met haar een baaske vertellen zij een verhaal en beziek je de emotie echt oer te brengen. Liek het tijd nou ook wel wat om mij die bello mooi te doen? Goed nice. Net als Marijke had Else hoen het in hem om een echte dogdancer te worden. De ene had er wel wat meer aanleg voor dan de oren. De zus die dus ik volle border collies of Australian Shepherds, echte werkhoenen. Maar in principe kan iedereen hoe het leren. Het is maar correct hoeveel discipline als het zelf vast. Want het is wel echt een lifestyle. Je bent er wel echt dagelijks mee bezig om je hoen saffier te krijgen dat er een EK meedoen kan.